Joyce, goeiemorgen. Wat een prachtige dag. 6 februari. Ons is die gedra, maar nog niet weggedra nie. Ons hang maar wel niet droog worden. Maar om Joyce, ik is hier bij 7 Wagwine Estate. Zoals jullie kan zien. Ik is 100% op die witlijn. En ik kom Patse kant toe. Dat is waar de show gaan plaatsvinden. Oeh, guys. Where's the snake rising? Als het zo groen is. Waar is die slang? Zo die 14 februari is ik Ziza die toetsgeboorte. Ik een MC. Ik een mega baby. Als die MC, zoals ze daarom jou te laten lachen. Ons gaat lekker dansen en wees net jezelf. Zo kom Patse kant toe. Kijk hier lekker view stunning. Come on zikkels, jou eister. Daar zo met mensen. Kom pad toe. Kom wat lijn toe. Kijk die spreers is aan. Je ziet vandaag mensen, die van is nog baie vroeg, maar ik zie ze zo. Ik loop zo met die spreers, ik zei vast dat op droog gewoon zwem. Ik ga view met mensen. 7 Wagwine Estate is nog maar net een lekker plekje. Om zo'n beetje een wegbreekkans te krijgen. Niet zo kom zit, je in je huisgezin. Zo'n beetje hier kom, een wijntje kom drinken, een beetje kom eten en zo aan te. Kom en zikkels. Jou eister. Soos jy nog in jou kaartjie het vir die 14 februari nie. Steek uit. Kom Patse kant toe, steek uit. Kom Patse kant toe. Jy kan lekker hier lê, ook hier is die gras ook. Kijk jy lekker view, hier word trouwens ook gehou. So kom ook goed trouwe hier. En hoor jy, julle wat mos nog nie Jack Russells, Rottweilers of Pitbulle het nie. Kom die 14 februari, woorzontjie. Ik praat met jou. Kom die 14 februari. En kom kry jou Jack Russell, jou Rottweiler of Pitbull hier. Bij 7 Wagwine Estate. Bij die show. Wesje show. Yes.